Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En belangrijk nieuws is er in Sint Maarten, want daar is de bevolking vandaag naar de stembus gegaan. Er zijn parlementsverkiezingen in Sint Maarten en de mensen kunnen stemmen tussen 8 uur 's ochtends en 8 uur 's avonds. Er zijn 20 stembureaus, 8 verschillende partijen en voor de zittende minister-president Silveria Jacobs is het natuurlijk belangrijk om te kijken of de mensen hun stem weer aan haar partij zullen geven. De afgelopen 4 jaar heeft ze stabiliteit gebracht binnen Sint Maarten in een coalitie samen met de UP-party. Er wordt vandaag gestemd. Morgen zullen we de uitslag in Extra Journaal aan u kunnen geven. En via de sociale mediapagina's van de regering van Sint Maarten kunt u de verkiezingen volgen als u wilt. Zorgen over gebruik vape-pen door jeugd. Dat is een boodschap die gisteren werd gebracht in het parlement. Volgens mevrouw Verda Betrian van FMA is het gebruik van de vape-pen op Curaçao door jongeren verontrustend. Volgens Betrian denken veel mensen dat het gebruik van een dergelijke pen onschuldig is. Toch kan vapen ook erg schadelijk zijn voor de gezondheid, zeker bij jongeren. FMA geeft daarom meer en meer informatie aan jongeren, zodat ze op de hoogte zijn van de gevaren. Zo legde Betrian gisteren uit in het parlement. En dan gaan we naar het bericht over te weinig aangiftes winstbelasting. Dat is geconcludeerd in een overleg door onder meer de Inspectie der Belastingen. Te weinig mensen doen aangifte van hun winstbelasting. Maar 55% van de belastingplichtigen voldoen hieraan. Daarom zal er strenger gecontroleerd gaan worden. Mensen zullen meer op hun verantwoordelijkheid worden gewezen. Maar ook zijn er strengere straffen. Mensen en bedrijven die winstbelasting uiteindelijk niet opgeven, kunnen daarvoor hoge boetes en zelfs een gevangenisstraf krijgen. Dat heeft het ministerie van Financiën bekendgemaakt. Er zal dus meer op gecontroleerd worden. Informatie gevraagd over ontvoering. Gisteren was dat het gesprek van de dag. Ontvoering van een ondernemer vanuit Veres en daarna bleef het stil. De politie zegt dat de zaak in onderzoek is en het enige kan wat bekend worden gemaakt is dat er gisteren 3 mannen met een auto een ondernemer onder bedreiging van een vuurwapen hebben meegenomen. De vigilante meldt vandaag dat er 200.000 gulden losgeld zou zijn gevraagd, maar dat kan de politie niet bevestigen. De politie heeft wel aan iedereen gevraagd die iets kan melden over deze ontvoering, dat te doen met de politie. Ze kunnen bellen met 917 of nummer 108. Openheid over de hap, dat heeft de inspecteur-generaal van de Volksgezondheid, Dr. Servin Kelly, laten weten aan alle huisartsen op Curaçao. Die moeten hun patiënt op de hoogte brengen of zij meedoen aan de huisartsenpost op Curaçao, ja of nee. Dat heeft er namelijk mee te maken dat sommige huisartsen niet deelnemen. Degenen die wel deelnemen, daarvan kunnen de patiënten zonder enige problemen 's avonds en in het weekend naar de huisartsenpost. Andere patiënten kunnen dat ook, maar die krijgen wellicht niet de informatie die de huisartsen hebben over de patiënten. En daarom moet er duidelijkheid worden gegeven. Aldus Kelly in een brief aan de huisartsen. Snel oplossing voor gevangenenvervoer. De minister van Justitie, Shelton Hato, heeft wellicht wel het bericht deze week in de Extra gelezen over de problemen rond de bus die gevangenen moet vervoeren van de gevangenis naar de rechtszaal. Die is namelijk al 2 jaar niet in gebruik. Er zijn problemen met de deuren, dat kan niet verholpen worden en de minister heeft nu gezegd daar moet een oplossing voor komen. Binnenkort zullen er 3 tweedehands gevangenenbusjes worden besteld. Die worden vanuit Nederland overgebracht hier naartoe. In Nederland worden om de 3 jaar de gevangenenbussen vernieuwd. Dus we krijgen zeg maar de oude gevangenenbussen. En het geld daarvoor wordt beschikbaar gesteld uit het criminaliteitsfonds. Zo heeft minister Shelton Hato bekendgemaakt. WEB wil leren van stroomuitval. Nou, Bonaire had te maken met een blackout eerder deze week. En het elektriciteits- en waterbedrijf op Bonaire heeft laten weten dat ze willen leren van de recente incidenten. Het bedrijf zegt zich te realiseren dat betrouwbare stroomleverantie cruciaal is voor het eiland. En er zijn zowel complimenten als kritiek gekomen op WEB. Mensen zijn boos
als de stroom niet geleverd wordt en vinden dat er elke keer weer een onderzoek wordt beloofd, maar nooit aan de bevolking terug wordt gekoppeld wat uit het onderzoek gekomen is. Maar er zijn ook complimenten op Bonaire voor de mensen die keihard gewerkt hebben om de stroomstoring weer te verhelpen. We gaan even over naar een break en zijn zo terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. É único na Curaçao. Por o ano 2016, nós tínhamos planta de bloco de mais grande de Curaçao, HES 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloco e clenco na diferente cor e forma. En we beginnen bij Aruba, want daar heeft de politie deze week 10 jongeren aangehouden in verband met autodiefstal en joyriding. Het zou gaan om een TikTok-challenge. Jongeren worden via TikTok uitgedaagd om Kia's te stelen op een bepaalde manier. In Amerika is dat een groot succes op TikTok. Op Aruba hebben jongeren het ook gedaan, met als gevolg dat er dus 10 gearresteerd zijn. Het gaat om jongeren in de leeftijd van 14 tot 21 jaar en ze proberen met een USB-oplaadkabel van een telefoon een Kia Rio te stelen. Soms wordt het ook geprobeerd met de modellen Sportage en Picanto. Die diefstal wordt gefilmd en op TikTok gezet. Nou ja, daardoor komt de politie natuurlijk snel achter de mensen die verantwoordelijk zijn voor de diefstallen. De politie heeft op Aruba autobezitters gevraagd preventieve maatregelen te nemen, zoals het inschakelen van alarm of het gebruiken van een stuurklem. En tegelijkertijd benadrukt de politie dat mensen die zo'n TikTok-challenge meedoen en een auto stelen, gewoon een strafbaar feit plegen. Aan ouders wordt gevraagd om erop te letten dat kinderen zich niet hierin mee bezighouden. Dan gaan we naar Sint Maarten, want ik gaf al aan, de verkiezingen zijn gestart en dat is belangrijk. Er kunnen 22.553 mensen meedoen aan de verkiezingen op Sint Maarten. En opvallend is, als we gaan kijken wie er allemaal mogen stemmen op het eiland, dat maar ongeveer een derde daadwerkelijk op Sint Maarten is geboren. Dat betekent dat heel veel mensen die op Sint Maarten nu wonen en mogen stemmen, zijn geboren op Curaçao, Aruba, Nederland, de Dominicaanse Republiek, Guadeloupe. Heel veel landen zijn natuurlijk mogelijk waar mensen geboren zijn, maar ze zijn woonachtig op Sint Maarten. En er is veel kritiek vanuit de oppositiepartijen, omdat relatief kort voor de verkiezingen het bevolkingsregister is opgeschoond. Niet iedereen die daar recht op heeft, zou een stemkaart hebben. Er zouden mensen van de lijst af zijn gehaald waarbij de oppositie vragen stelt. Maar volgens National Alliance, de partij van minister-president Silveria Jacobs, is er niks aan de hand. En kan er gewoon vandaag door iedereen die wil stemmen daadwerkelijk gestemd worden. Belangrijk is om te kijken of de partij National Alliance van Silveria Jacobs weer de steun van de bevolking krijgt. Dat vindt de National Alliance natuurlijk belangrijk, omdat ze 4 jaar relatieve politieke rust hebben gebracht op het eiland. Andere partijen zeggen dat het gaat om, niet om rust, maar om achteruitgang. Er wordt te weinig naar de toekomst gekeken. Economische ontwikkeling is belangrijk. Aanpassing van het belastingstelsel is belangrijk. Er zijn allemaal onderwerpen die de afgelopen periode naar voren zijn gekomen. En het is de vraag wie de verkiezingen gaat winnen en wie de steun krijgt van de wie de steun krijgt van iedereen die mag stemmen. Zo moet ik het zeggen, sorry. Tijdens de parlementsverkiezingen ook is de bevolking opgeroepen zich netjes te gedragen tijdens de campagneperiode en tijdens de dag van het stemmen zelf. Want dat heeft onder meer te maken met het vernielen van verkiezingsposters. Het is de afgelopen dagen veel voorgekomen. Het Korps Politie Sint Maarten liet 2 dagen voor de verkiezingen weten diep bezorgd te zijn hierover. Het gaat om incidenten van vandalisme gericht op de politieke borden die op het hele eiland zijn geplaatst. Er zijn borden bespoten met verf, beschadigd of vernield.
En de politie zegt dat iedereen zich netjes moet gedragen, dat de verkiezingen volgens de regels moeten verlopen. En zoals gezegd, wij houden het voor u in de gaten. En morgen brengen we de uitslag van de verkiezingen in Sint Maarten. Nou, dit was Access Journaal. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.